Klaas, Ante Klaas, rare broek. Zuurstok thuis. Auw, hij slaapt. Wat doe jij nou, gemeenerik? Je kan toch niet zomaar mijn kleine vriendje slaan? Durf je wel? He? Tegen mij durft hij niet. Laaf, Bik, kom erop als je durft. Auw! Pinocchio, Romagna, kan je lopen? Oh, Pinocchio, hoe kan dat nou? Dat kan toch niet? Papa. Huh? Ik ben er niet. Hoor je wat hij zegt? Hij zegt papa tegen mij. Papa. Ja, dat heb ik nog nooit meegemaakt. Een pop die kan lopen en papa kan zeggen. Si, Pinocchio, jij zegt papa. Dat betekent dat ik je vader ben. Ik heb, en jij mijn zoon. Ik heb altijd al een zoon willen. Ik heb altijd al een zoon willen hebben. De Europa, papa. Ik heb altijd al een zoon willen hebben. Pinocchio, ik zal ervoor zorgen dat je een grote jongen wordt. Echt, ja, papa? Ik zal echt goed voor je zorgen. Maar wacht eens even. Als jij een grote jongen wil worden, dan moet je natuurlijk ook naar school. Naar school? En dan moet ik een ABC-boek voor je kopen, maar daar heb ik helemaal geen geld voor. ABC-boek? Wat is dat, papa? Ja, dat is een schoolboek. Daar kan je leren lezen en schrijven en rekenen. Oh. Ik moet iets bedenken. Wat dan, papa? Oh, wacht eens even. Ik heb een idee. Ik kom zo terug, Pinocchio. Kinderen, zitten jullie ook op school? Ja! En is het eigenlijk leuk op school? Ja! Kinderen, ik mag ook naar school. Papsi? Ja? Moet je horen? Deze kinderen zitten ook naar school. Ook op school. En dan mag ik ook. Net als die kinderen. Wat vet. Alle kinderen gaan naar school. Anders worden ze nooit groot, hè? Kijk eens. Hier heb ik mijn winterjas. Mooi. Die ga ik verkopen. Oh. En voor dat geld koop ik voor jou een schoolboek. Oké, maar dan, Pinocchio, moet je me één ding goed beloven, hè? Ja? Dat je wel goed je best doet, hè? Want ik heb het hele winter koud, hè? Tuurlijk, ja. Papa. Zo is dat. Dan maak je geen zorgen. Nou, kom op, we gaan naar de winkel. Ja. Loop het maar. Naar de winkel. Weet je wat ik zag? Ik zag een pop die echt leeft. Die ga ik in de gaten houden. Ja, die ga ik in de gaten houden. Joepen, ik heb een boek. Leer lezen in een wip. Ja. Dan zal ik wel heel snel een snappe kop. Leer lezen in een wip, dat is heel snel, ja. Inderdaad. Zeg, luister eens, Pinocchio. Ja. Luister naar je vader. Kijk, daar is de school. Straks ga de deur open en dan ga je heel netjes naar binnen. Okay. Dan ga je de hele dag goed je best doen. Ja? En als de school voorbij is, kom je weer direct naar Geppetto terug, hè? Okay, want het is heel gevaarlijk voor zo'n klein jongetje. Echt waar? Alleen op straat. Waarom dan? Ja, dat is gevaarlijk. Kom gauw naar huis, hè? Ja, oké. Hey, tot ziens, hè? Tot ziens. Papsi. Dag, jongen. Arrivederci. Jongens, ik ga vandaag leren lezen, morgen leren schrijven, overmorgen leren rekenen, met overmorgen leren tekenen. En daarna ga ik rijk worden. Misschien wil ik toch liever vandaag leren dansen. Ik hoor muziek. Wat een vette muziek. Hé, hey, gozer, ja, komt die leuke muziek soms uit de school? Nee, die is van het poppentheater. En ik ga er lekker naartoe en jij gaat er lekker niet naartoe. Je kan me toch meenemen? Nee, je hebt geen geld en ik heb wel geld. Kan je mij een beetje geld geven? Nee. Alsjeblieft. Ik ga lekker alleen. Rick. Wat een gemeen jongen zeg, ik wil me niet eens meenemen. Ik vind die muziek zo vet, ik word er helemaal danselijk van. La. Als ik maar niet mee mag, dan mis ik het allemaal. Hoe vervelend. Hé, hey, jongetje. Wat vind jij droevig? Ja, ik ben een potje chagrijnig. En waarom dan wel? Nou, omdat die jongen wel naar het poppentheater mag en hij zegt dat ik niet mee mag, want ik heb geen geld. Nee, jouw vader heeft geen geld, nee. En waarom dan nou niet eigenlijk? Je kan niet. Hé, wacht eens even. Wat dan? Ik heb een idee. Wat dan? Je moet gewoon je schoolboek verkopen. Boek verkopen? Dan heb je geld en dan kan je naar het poppentheater.
Paltje, wat kijk jij? Shit. Moet je horen, ik sta in dubio. Sta je alweer in dubio? In dubio, dat betekent dat je niet weet wat je moet doen. Nou, dubio is in Italië. Vertel het maar even aan ome Frits. Moet je horen. Ik wil niet naar school, maar ik moet naar school. En ik wil wel naar het poppentheater, maar ik mag niet naar het poppentheater. Nou, dat is wel heel... Ik heb geen geld. En toen dacht ik, als jij dan mijn boek koopt, dan kan ik toch naar het poppentheater. Oh, nou, dat boek is leren lezen in een wip. Dat heb ik altijd al willen hebben. Oké. Okay, nou, hier heb je 100 leren, euro. En dan zijn we allebei tevreden. Precies. Hey, tot ziens. Ja. Ik wil natuurlijk wel, als je het boek uit hebt en de voorstelling is voorbij, wil ik wel natuurlijk het boek terug. Want daarna moet ik alsnog naar school. Nee jongetje, dat kan niet hoor. Verkocht is verkocht hoor. Nee, verkocht is verkocht. Dus daar heb ik echt helemaal geen sikkepitje van. Attention, attention, hier komt de poppentheater van de Stromboli. Komt het zien, komt het zien. Poppentheater van de Stromboli, komt het zien. Hallo, hallo, hallo. Kom maar binnen, Jochie. De voorstelling gaat zo beginnen. Joei, kom maar, kom maar. Jullie allemaal lekker, kunnen jullie allemaal goed zien. We zitten allemaal lekker. Dames en heren. De voorstelling gaat beginnen. Kom dat zien, kom dat zien. Hij slaat hem met zijn hand.